Er worden miljoenen gestoken in onderzoek naar wat er kan leven bij windmolenparken op zee. De resultaten tot nu toe zijn hoopgevend. En verder in deze Zeeland nu. Zoveel mogelijk pizza's verkopen. En de hoge ambities van de Kloetingenvrouwen. Goedenavond. Windmolenparken op zee bieden mogelijk grote kansen voor de natuur. Tussen de windmolens mag niet worden gevist en daardoor leven planten en dieren er in alle rust. Stichting De Rijke Noordzee probeert de natuur nog een handje te helpen met de aanleg van kunstmatige oesterriffen. En de Postcode Loterij op haar beurt helpt de stichting door een donatie van 2,6 miljoen euro. Rond 1900 waren er nog grote gebieden voor onze kust waar natuurlijke oesterriffen voorkwamen. Vroeger waren er wel heel veel oesters, vooral in het noordelijk deel van de Noordzee. Grote velden, zo rond 1880. Er is een kaart waarop staat dat er een heel groot gebied bedekt was met oesters. Maar die zijn allemaal opgevist voor consumptie door Engelse en door Nederlandse vissers. Dat is de tijd dat de schepen gemotoriseerd werden, dus toen konden er meer oesters worden opgevist in een kortere tijd. Deze intensieve visserij had grote gevolgen voor het ecosysteem in de Noordzee. Die oesters verdwenen, maar niet alleen die oesters, ook aanhechtingsplaatsen voor andere soorten. Want die oesters hebben een schelp en er kunnen allerlei dieren zich op vestigen. Dus dat betekent dat er eigenlijk de biodiversiteit is achteruit gegaan. De Rijke Noordzee wil daar graag verandering in brengen en is al jaren bezig met onderzoek. En daar zijn windparken uitermate geschikt voor. Er heerst namelijk bodemrust en bodemrust wil niks anders zeggen. Er mag niet over de bodem gevist worden. En dat is eigenlijk ook de start van het hele programma, die bodemrust. Oké, maar dan biedt het kans voor de natuur. Er vinden momenteel verschillende onderzoeken plaats in een aantal windparken op de Noordzee, waaronder Borselen 1, 2 en 3. We plaatsen bijvoorbeeld oestertafels op de steenbestorting bij windmolens. Waarom op die steenbestorting? Op het zand, dan kunnen ze onder het zand raken en dat willen we natuurlijk niet, want het zijn wel levende beesten. Die zetten we dus wat hoger neer en dan hebben ze voldoende vers water waardoor ze dus kunnen groeien. En dat hebben we ook al gezien. De oesters die we daar plaatsen, die kunnen we terugvinden. En we hebben ook gezien dat ze zich voortplanten. Dus we vinden larven in het water. In de zomer produceren die oesters larven. En die platte oester die doet daarnaast ook aan broedzorg. Dus die houdt die larfjes eerst een tijdje in de schelp. Dat betekent dat de voortplanting in ieder geval goed gaat. Dat vinden we belangrijk, want dit moet een bank worden die zichzelf in stand houdt. De offshore bedrijven die de windparken bouwen werken ook samen met de Rijke Noordzee. En zijn volgens Groot blij met deze ontwikkeling. Zij zien ook dat op het moment dat je zo'n windmolenpark plaatst, dan breng je bij de bouw heb je wel wat schade. En als zij daarmee de natuur, door dit soort simpele ingrepen, de natuur kunnen versterken. En juist met zorgen dat er in die windparken weer natuur toegevoegd wordt. En dat we het weer laten floreren. Dat werkt bij aan de biodiversiteit en de Noordzeenatuur. Op meerdere plekken in Zeeland werd vandaag geld opgehaald om de slachtoffers van de zware aardbeving in Marokko te helpen. Onder meer hier in Terneuzen door het verkopen van Turkse pizza's. We hebben ongeveer 750 Turkse pizza's berekend. Dus, en we hebben ook drinken. En gaan alle opbrengsten nou naar het goede doel? Alles gaat naar het goede doel. Ik werk voor Scalda en we hebben veel studenten uit Marokko. En die hebben ook families soms die getroffen zijn nu. Dus die hoop ik hiermee dan toch een klein beetje te kunnen steunen. De actie in Terneuzen was in ieder geval een succes. Binnen een paar uur waren alle Turkse pizza's verkocht. De Amazone is in Terneuzen gearriveerd. Deze snijkopzuiger gaat de komende tijd grond die nu nog voor de nieuwe sluis ligt weghalen. Hoewel hij nog niet in actie kwam, trok het groene gevaarte wel al veel bekijks. Een mooi apparaat, een heel mooi ding. Echt bijzonder als ze zulke dingen doen. Maar ik wist niet dat het eigenlijk bestond. Er zijn tegenwoordig zulke mooie apparaten om dat te doen. Hè? In totaal moet er 3,5 miljoen kubieke meter grond weg. Er zijn maar een paar snijkopzuigers in de wereld die deze klus kunnen klaren. Dus moest die natuurlijk even op de foto worden vastgelegd. Ik heb thuis zo'n viewertje. Daar kan je die insteken en dan kan ik gewoon heel zo'n selectie afkijken. Natuurlijk. De standaard soms wel, just, 2000 op of zo, of 3600.
De stofzuiger ligt er nog 5 maanden, dus die 3600 foto's moet vast lukken. Behoorlijke verkeerschaos vanmorgen in de provincie. ProRail is aan het werk aan het spoor. Daardoor rijden er geen treinen. En was een van de 2 spoorwegovergangen in Vlissingen dicht. Reed al het verkeer via de andere en dat zorgde voor lange files. Richting Vlissingen zelfs tot op de snelweg bij Middelburg. Verder was er vanwege een pechgeval 1 buis van de Westerschelde-tunnel dicht, wat ook voor vertraging zorgde. En bij de afrit Kruiningen op de A58 kwamen kapotte vrachtwagens stil te staan, dus ook daar file. Begin van de middag ging het allemaal een stuk soepeler op de Zeeuwse wegen. Overigens rijden er door de werkzaamheden het hele weekend geen treinen tussen Vlissingen en Roosendaal. Om de Zeeuwse filmindustrie te professionaliseren hebben verschillende organisaties samen een toekomstvisie geschreven. Het plan is overhandigd aan gedeputeerde Johannes de Bad tijdens de Industry Day voor filmmakend Zeeland op Film by the Sea. Tijdens het filmfestival draaien dit jaar 30 Zeeuwse films die veelal met kleine budgetten gemaakt zijn. En om ook grotere producties te kunnen maken is de komende paar jaar bijna €400.000 per jaar nodig. Onder meer voor een Zeeuws filmfonds. Een van de films die tijdens Film by the Sea wordt vertoond is een documentaire van Lieke Anna Haartjens uit Breskens. De fotograaf maakte een documentaire met de naam Hoofdstuk over de onzichtbare impact van het hersenletsel van haar moeder. Mama is er niet. Terwijl ze er wel is. Door je hersenbloeding staat heel je leven op zijn kop. Ik zat naast haar op de bank toen zij de hersenbloeding kreeg. En 2 maanden daarna hoorden wij van een dokter dat het mogelijk erfelijk was. En toen ben ik instinctief de camera op mezelf gaan richten. En heb ik dat traject vastgelegd. Doe het nog niet wetende dat ik er een documentaire over zou maken. En op een gegeven moment dacht ik, misschien kan ik hier iets mee. Het zaadje was geplant en zo begon fotografe Lieke Anna aan haar eerste film ooit. En die film ging afgelopen zondag in première op Film by the Sea. En was haar verhaal ineens op het witte doek te zien. Ja, dat is super spannend, want mijn fotografie is vaak online delen. En om nu iets wat je hebt gemaakt op zo'n groot scherm te zien. En ook in de zaal, want ik ben bij alle vertoningen zelf geweest. Om in de zaal ook te voelen welke momenten wat doen met het publiek. Dat is heel moeilijk om dat in woorden uit te drukken. Voorlopig neemt ze even een pauze, maar het is zeker niet de laatste film die de fotografe heeft gemaakt. Dat de mannen van VV Kloetingen de laatste jaren succesvol zijn en op hoog niveau voetballen is bekend. Maar niet iedereen weet dat ook de vrouwen van Kloetingen aardig aan de weg timmeren. Ze werden 2 keer achter elkaar kampioen en vorig jaar wonnen ze ook de beker. Maar de ambities reiken verder. Binnen 3 jaar willen ze naar de topklasse van het vrouwenvoetbal. Hier in die opbouw, hè? Die 2 spitsen. Een gediplomeerde trainer. Wedstrijden op veld 1 en op den duur 3 keer in de week trainen. Het zijn een paar van de plannen om dit elftal in 3 jaar naar de topklasse in het vrouwenvoetbal te krijgen. Ambitieuze plannen voor een team dat nu nog tweede klasse speelt. Maar het zelfvertrouwen stralen ze graag uit. Yes, klaar voor? Yes. Als trainer wil er alles uithalen wat erin zit. Het team, ik denk de hele groep hebben die ambities ook. En de vereniging. Ik heb gezegd tegen de vereniging, als jullie de ambities hebben om door te groeien met de damesvoetbal, maar ook de meidenvoetbal bij Kloetingen. Dan denk ik dat wij een goed huwelijk hebben, om het zo maar te zeggen, qua team, qua trainer en qua vereniging. En dat we een grote kans hebben om de topklasse te gaan halen. Ja, toen ik bij de club kwam was het gewoon meteen duidelijk. Topklasse, dat is ons einddoel. 1 niveau onder de Eredivisie. Je merkt dat dit ook gewoon echt leeft binnen het team. Iedereen is gebrand, iedere wedstrijd weer, om elk seizoen eigenlijk het liefst te promoveren. En de trainer is ermee bezig, de staf, eigenlijk heel de staf. Dus ja, dat merk je vooral op training ook. Iedereen altijd gaat er volle 100% voor. Dus ja. In 2019 was er een meerjarenplan vanuit de KNVB. Om te kijken wat de mogelijkheden zijn voor het vrouwenvoetbal. En daar heeft de club uiteindelijk ook op ingespeeld en de ambitie uitgesproken met de dames. Het was aan het begin wel wat afwachtend, hè, van oké, gaan die dames ook echt waarmaken wat ze beloven en wat ze zeggen. Maar nu na 2 kampioenschappen en een bekerwinst is iedereen er wel echt van overtuigd dat dit moet lukken. En hetgene wat ons sterk maakt is dat wij verschillende mensen hebben die op verschillende momenten kunnen pieken en op juiste momenten. Dus dat maakt ons heel verrassend voor een tegenstander.
En dat betekent ook dat er dus inderdaad vervoer geregeld wordt. Er worden goede kleding geregeld, er worden lunchpakketten geregeld, goede faciliteiten op een prachtig sportpark. Dus dat zit zeker goed. Ergens kom je je plafond tegen, hè, bij wijze van, hè, of je dat nou op werk hebt of in je sport. Maar de ambities zijn er en ik denk, gezien de Zeeuwse talenten die bijvoorbeeld nog bij een BVO spelen, of in ieder geval niet in de regio Zeeland, denk ik dat het echt wel haalbaar is om een Zeeuwse club in de topklasse te hebben. Blijf die bal rond laten gaan. We trekken heel veel naar rechts, maar verras ook naar links, hè. Flinke zonnige periode vandaag, af en toe wat sluierwolken. Het werd een graad of 23. Ook dit weekend is het zonnig. Het wordt elke dag ietsje warmer. Dus echt een beetje nazomeren. Maandag is dat klaar. Dan komt er regen en wind aan. En dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond en alvast een goed weekend.